De bouwsector in Friesland herstelt hem. Dat komt omdat er meer huizen verkocht worden. Benamen nijbouwwoningen door het goed. Er zijn echt mensen op zoek naar nijbouwwoningen. En dat komt denk ik ook omdat de bank zet een positievere verhaal in de krant. In de zin van, rente is beleeg, de verkoop moet ook om. Wat het van heel veel mensen aantrekkelijk maakt om op dit moment te zieken en misschien ook wel te keerpjen. Das is de groei hier net zo groot als in de rest van het land. In het westen worden tientallen procenten meer nijbouwwoningen verkocht. Hier in Friesland gaat het om enkele procenten. Het is hier echt letter afzwakt, maar uw herstel komt ook langzamer. En dat had gewoon een mooie plak te maken bij wij, denk ik. En misschien ook wel een beetje maar de behoorlijkheid van de Friesen. Het regeer had de oude jaren allerhande maatregels genomen om de huizenmarkt er weer op te krijgen. Zo kon er voor de verkoop of verbouw van een woning €100.000 belastingvrij schonken worden. Die regeling houdt onder eind van het jaar op. Door een orenregeling hoegt er op verbouw van woningen maar 6% btw betaald te worden op leen in steeds van 21%. Hoe lang die regeling nog blijft, is onwis. Wat mij betreft blijft die 6%-regeling gewoon voor altijd. Want op dit moment hebben we een beetje tweespel. De BIM-beroep werd gewoon 6% van toepassing is, schilders, stukken doos. En voor de bouw net, terwijl ik vind dat de bouw- en installatiebedrijven van hetzelfde gebruik moeten maken.